guns have been put back in holster, over. Ja, het is ons nog steeds niet helemaal duidelijk waarom het is gebeurd. Maar gisteren om 4:30 is er een helikopter aangekomen bij ons schip de Arctic Sunrise. Daarvan zijn 16 zwaar gewapende mannen van de kustwacht op ons schip neergedaald. En ze hebben alle bemanningsleden bij elkaar gebracht, op hun knieën op het helikopterdek gezet en hebben geweren op hen gericht. En het laatste wat we nu horen is dat het schip is overgenomen, dat het richting Moermansk wordt gevaren en dat onze bemanning nog steeds wordt vastgehouden. Nou, Faiza Oulassen, onze Nederlandse campagneleider, die overigens ook in Amsterdam woont, die heeft ons een aantal keren gebeld. Hoe ze dat voor elkaar heeft gekregen, dat weten we niet precies, want al onze apparatuur is in beslag genomen. Maar zij heeft een aantal keren heel kort iets van zich laten horen. En we weten dat niemand gewond is, dus dat is heel goed nieuws. En dat ze er allemaal nog redelijk goed bij zitten, maar we zijn natuurlijk wel heel bezorgd over hun veiligheid.